In Vlissingen bood hij buurtbewoners Turkse koffie aan. Maar volgens het Openbaar Ministerie is hij lid van terreurgroep IS. Het OM koppelt de man aan een aanslag op een café in het Duitse Bielefeld en aan de voorbereidingen voor een aanslag op een kerk in Bremen. En verder in het Zeeuwse nieuws. De bever is weer vrijgelaten. En het zijn spannende dagen voor Tian de Vries. Goedenavond. Hij zou aanslagen hebben willen plegen op verschillende plekken in Europa. En dat terwijl hij volgens zijn Vlissingse buurman zo'n vriendelijke jongen leek. De 30-jarige verdachte moest vandaag voor de rechter verschijnen. Verslaggever Rick Bolt praat ons zo meteen bij vanuit Rotterdam. Maar eerst gaan we terug naar eind vorig jaar. 18 december, net na 4:30 'avonds. Over de A58 jagen 5 onopvallende politieauto's richting Vlissingen. Een paar uur daarvoor heeft de politie van de AIVD gehoord dat een Vlissinger op sociale media dreigt met een aanslag. Waar precies wordt niet duidelijk, ergens in Europa, maar het moet rond de kerst gebeuren, 7 dagen later. Hier in de Paul Krugerstraat valt het arrestatieteam een huis binnen en arresteert daar de 30-jarige man die geboren is in Syrië. Het OM verdenkt hem er niet alleen van een aanslag te willen plegen, maar ook lid te zijn van terreurorganisatie Islamitische Staat. Sindsdien zit de man vast. Bij de rechtbank in Rotterdam staat verslaggever Rick Bolt. Rick, er was natuurlijk nog veel onduidelijk over deze zaak. Vandaag zijn er wat details naar buiten gekomen. Wat is er bekendgemaakt? Ja, volgens het OM zijn er veel momenten waarop deze man gekoppeld kan worden aan de terreurorganisatie. Zo is er in mei 2025 een moment waarop een aanslag wordt gepleegd op een café in het Duitse Bielefeld. Daar worden 5 personen neergestoken door een man en die slaat vervolgens op de vlucht. En tijdens die vlucht heeft hij contact met onze Vlissingse verdachte, zeg maar. En vraagt hem bijvoorbeeld naar zijn contactgegevens en naar zijn adres. Die Vlissingse verdachte die reageert pas uren later. De man is dan al aangehouden. Maar ja, er is dus daar wel duidelijk een band volgens de OM. En wat voor bewijs kwam verder nog meer ter tafel vandaag? Nou, toen de man werd aangehouden zijn er ook 2 telefoons en een iPad in beslag genomen. En daar zijn heel veel afbeeldingen op gevonden van bijvoorbeeld de strijd in Syrië. Maar ook allerlei jihadistische video's. En ook zijn er allerlei livestreams op TikTok waarin de man bijvoorbeeld de vraag stelt waarom je eigenlijk niet de ongelovigen die de geboorte van Jezus vieren, christenen dus, zou mogen doden. Nou, dat gebeurde allemaal in de periode voor kerst en dat was dus wel genoeg reden om hem snel aan te willen houden. Het OM verdenkt hem dan ook nog van het voorbereiden van een terroristische aanslag. Hoe zit dat precies? Ja, dat klopt. Er is een TikTok-account gevonden, dat wordt gekoppeld aan die man. En dat TikTok-account heeft op een gegeven moment allerlei chats met anderen waarin gesproken wordt over het voorbereiden van een aanslag op een kerk in Bremen. Er wordt bijvoorbeeld gesproken over een voorverkenning, maar ook over welke dag het meest geschikt zou zijn. Dat zou dan de zaterdag of de zondag zijn, want dan zijn er veel mensen in de kerk. En er wordt ook gesproken over wapens. Nou, die man zou volgens de OM de 3e persoon zijn die mee zou doen met het plegen van die aanslag. En hij zou ook de wapens moeten regelen. Dus ja, daar is ook weer een link volgens de OM. Nou, nogal wat aantijgingen. Dus Rick, wat is eigenlijk de reactie van de man zelf? Ja, hij was vandaag afwezig, maar hij heeft al wel heel veel verklaard in allerlei verhoren. Hij zegt bijvoorbeeld, ja, dat account op TikTok waar gesproken wordt over die aanslag, dat heb ik overgenomen van iemand anders. En dat gesprek over die aanslag, dat gebeurde voordat ik het had overgenomen. Het contact met die aanslagpleger in Bielefeld, dat zou niet zeggend zijn geweest. En de uitspraken in de livestreams zouden juist zijn om te provoceren en te irriteren. Hij zou juist tegen IS zijn. Voorlopig blijft de man vastzitten. Zijn advocaat had nog wel gevraagd om hem vrij te laten, maar daar gaat de rechtbank niet in mee. En het zal ook nog wel even duren voordat deze zaak echt inhoudelijk behandeld gaat worden. Want er moet nog heel veel onderzoek gedaan worden in meerdere landen. En al die onderzoeken moeten vervolgens ook nog weer vertaald worden. Dus dat gaat nog wel even duren. Verslaggever Rick Bolt vanuit Rotterdam, dankjewel.
De bever die maandag verzwakt werd gevonden bij Paal is weer teruggezet in de Zeeuwse natuur. Waar dat precies gebeurd is, wordt bewust geheim gehouden. Deze beelden zijn dan ook gemaakt door de vogel- en zoogdieropvang De Mikke zelf. Niemand mocht er verder bij zijn. Vermoed wordt dat het knaagdier via de Westerschelde bij Paal terecht is gekomen. De provincie werkt aan een lening voor mensen die hun huis willen aanpassen om er zo langer te kunnen blijven wonen. Gedeputeerde Staten trekt daar 10 miljoen euro voor uit en de Zeeuwse gemeenten moeten datzelfde bedrag ook inleggen. Volgens het provinciebestuur zijn er nu onvoldoende mogelijkheden voor mensen om geld te lenen voor aanpassingen aan het huis, zoals een traplift of betere isolatie. Here we go on this rollercoaster life we know. Ja, Danny Vera Rollercoaster staat in Zeeland op nummer 2 in de uitvaartlijst van de organisatie Monuta. Het nummer wordt hier vaker uitgekozen dan in de rest van het land. Op nummer 1 in de top 10 staat overal trouwens Time to Say Goodbye van Andrea Bocelli en Sarah Brightman. Dan naar kickbokser Tian de Vries. Die maakt komende zaterdag in Goes zijn rentree. De wereldkampioen uit Oostburg stond een half jaar lang langs de kant vanwege een handblessure. In die periode leerde de 24-jarige vechtsporter ook een andere kant van het leven kennen. Dat van buiten de ring. Maar nu moet hij voor eigen publiek zijn nog altijd ongeslagen status weten te behouden. En je ziet hier dat dit zijn heel veel losse stukjes. Heb je dat zelf gedaan? Ja, Dat is best knap hoor. Je moet beseffen, ik heb de afgelopen 4-5 jaar alleen maar geknokt. Bijna elke maand een partij, continu weight cuts, altijd focus, weet je wel. Ja, ik heb wel iets meer weer met vrienden omgegaan. Ik heb een meisje leren kennen. Ja, het is een hele waardevolle periode geweest. Ik heb het idee dat ik echt level up ben. In september vorig jaar is het weer raak voor de Vries. Hij boekt zijn 33ste overwinning in zijn carrière. Maar het gaat ook mis. Aan het begin van de partij breekt de Vries zijn hand na een rake klap. Hij vecht door, wordt wereldkampioen, maar betaalt daarvoor wel een enorme prijs. Zijn hand blijkt op meerdere plaatsen gebroken. Er volgt een maandenlange revalidatie. Champ is hier. Kickboksen zit er daardoor even niet in, maar juist dat brengt Tarzan wel iets anders moois. Met haar kan ik alleen zijn met z'n tweeën, snap je? En toch ook wel weer heel goed praten. En dat geeft mij wel, ik merk dat ik iets gelukkiger ben misschien wel. En iets beter naar mijn gevoelens weer kan kijken en mijn gevoelens kan openen. En dat heeft wel een positief effect op mij, heb ik het idee. Toeval of niet, ook het herstel verloopt daarna voorspoedig. De Vries wekt sindsdien naar eigen zeggen volle bak toe naar zijn comeback. Al zijn de meningen daarover wel verdeeld. Ik zie graag meer, voor mij is het nooit genoeg. Snap je? Ik ben die blijf ja, kom op, dit nog even daar. Maar ja, het was niet helemaal top, vind ik. Heeft het een beetje geknetterd tussen jullie? Nou, ik denk dat Luc vooral vaak een beetje snel stresst. En ja, je moet ook beseffen, ik heb 7 maanden stilgestaan. Is dat dan een verschil in hoe je het moet beleven? Verschil in inzicht, denk ik. Die had minder training nodig als ik nodig had. Die had ook meer talent als ik had. En dan ben ik altijd bang voor, goh, hebben we wel genoeg gedaan. En het gaat altijd hetzelfde in wedstrijdvoorbereidingen. Luc stresst altijd op het begin en dan op het einde komt het altijd goed. En daarin heeft de Vries het gelijk aan zijn zijde. Want inderdaad, tot nu toe kwam het altijd goed. Nog nooit verloor de kickbokser uit Oostburg ook maar 1 wedstrijd. En zaterdag wacht de Braziliaan Joelton Luterbach. Een getalenteerde maar dubieuze tegenstander. Luterbach zit bij een andere organisatie nog een schorsing uit wegens dopinggebruik. Wat vind jij er eigenlijk van? Dat hij nu wel tegen jou vecht? Ik vind het alleen maar mooi, weet je. Ik durf met bijna 100% zekerheid te zeggen dat hij nu ook vol aan de doping zit. Nou, er wordt niet echt getest bij een fusion. Het is toch alleen maar mooi dat ik hem straks gewoon plat sla terwijl hij cheat en ik niet, snap je? Tarzan, Tian de Vries! Allemaal zaterdag dus. Dan de wieg van prinses Beatrix. Die was jarenlang spoorloos, maar hij bleek gewoon op een Zeeuwse zolder te staan. Het hele verhaal hoor je zo meteen. Eerst ander nieuws van vandaag. Oud-provinciebestuurder Ben de Reu gaat in Sluis de formatie van een nieuw gemeentebestuur begeleiden. Sluis lokaal is daar de grootste partij geworden. De laatste raadsperiode was er veel onrust in de gemeenteraad. Ja, er komen flamingo's voor in het Grevelingenmeer, maar toch niet deze 39 exemplaren van plastic.
Eigenaar van het Meerstaals Bosbeheer is niet blij met wat waarschijnlijk bedoeld is als grap. Het eilandje is bedoeld voor visdiefjes en meeuwen en die worden nu afgeschrikt door de plastic beesten. Ze zijn inmiddels weggehaald. Er wordt online gewaarschuwd voor oplichters die zogenaamd voor de volkstelling aan de deur komen, ook in Zeeland. Maar het blijkt helemaal niet waar te zijn. Niet alleen is er geen volkstelling, ook de oplichters waarvoor gewaarschuwd wordt blijken niet te bestaan. Volgens de politie zijn er helemaal geen meldingen bekend van malafide volkstellers. Toch is het niet heel vreemd dat mensen hier intrappen, want denk bijvoorbeeld aan bankpasfraudeurs. Die komen aan je deur, willen je pas en je pincode. Voor dat soort mensen wordt nog altijd gewaarschuwd, maar dit bericht, dat is nep. En dan, een familie uit Zeejansland heeft al tientallen jaren een koninklijke wieg op zolder staan. Ze hadden geen idee hoe bijzonder het wiegje was, totdat ze op tv zagen dat het Nationaal Vlechtmuseum in Friesland een replica aan het maken is. De meestervlechter van het museum is de afgelopen periode druk bezig geweest met het vlechten van de replica. Ondertussen deed het museum een oproep om het origineel te vinden. En dat werd op Schouwen-Duiveland gezien. En toen zeiden ze van ja, ze gaan een replica maken van de wieg en ze hebben alleen maar foto's. Dus ik dacht, nou, alleen maar foto's, ik weet origineel wel te staan. Het koninklijke wiegje kwam in handen van de familie tijdens de watersnoodramp. Toen schonk de koninklijke familie een aantal wiegjes aan het Rode Kruis om jonge kinderen te helpen, waaronder het wiegje van prinses Beatrix. Zodoende is die wieg toen bij ons in Doorn gekomen, waarbij de mensen waar we geëvacueerd waren. Ik zie mijn broer er nog in liggen toen hij thuis was uit het ziekenhuis. De jaren daarna is het wiegje nog vaak gebruikt door de familie. In totaal hebben er vermoedelijk wel bijna 13, 14 kinderen ingelegen met mijn broer en mijn zus mee. Ja, het was een eenvoudige wieg, maar ja, ik vond het erg functioneel. Het was erg groot. De kinderen die konden toch minstens tot een maand of 9 of 10 inliggen. Als ze de zaak niet gingen slopen. Gelukkig is het wiegje heel gebleven. Vanaf half mei is het te zien in het Nationaal Vlechtmuseum in Friesland. Het was guur vandaag. Een krachtige noordwester, regelmatig buien en maar af en toe een beetje zon. Ook morgen blijft het fris, maxima rond een graad of 7. Opnieuw een mix van wat zon, maar vooral ook maartse buien. Vanaf vrijdag wordt het dan beter en vooral ook rustiger weer. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws, dat vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens je voor nu nog een heel fijne woensdagavond.